wist ik even net wat ik zei. Er roept een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wacht oh wacht, beleven het deze keer. Heksenkroet. Wist nog dat Sipke juist er een ongemak hier? Hij voel samen van de leder. Lokken voor hem wist Biense de kabouterieën. En zo kros hem naar Wikje de heks brengen. Maar dat wie al heel net naar het zin van Ulbe de Oele. Ja, blauwe. Hoe zit ik daar? Ik heb een nice ziekenhuis en de bedden binnen net vol. Elke patiënt telt, financieel bedoel ik. Dit is hield. En elk vol bed is acute. Papa, dat is die heks, een kwakzalver. Kroswielik was gewoon terugvlijn. Ik ga niet op mijn hoen. En al hier en dan net als de dokters binnen. Kraster. Wikje is in de bos krek dwaande maar haar kroedetuntje. En ze zongt er zuntjes en veske bij. Kom maar leren bloemkes, kom maar mooi bij mij. Nog even en je bent riep voor de kroederij. Ik ben zo blij. En oh, zeg, daar is Wieke Vrotmoes al. Hoi Wiekje. Ik heb een zere vinger. Sjoeg. Kies mij echt wat jaren tot het weer beter is. Ach, Famke. Nou, kom hier maar. Sa, een poetsje mycelium. En Camille. Even in zin beter dwaan. En oh, kwol je litten. Nou, de vinger daar maar skimmertje. En een compreske eromdwaan. En Wikje jouwt Wieke een poetsje met kroeden. 2 keer thuis ombrengen. Dan komt het wel goed. Zei het Wikje. Ja. Zei de kat van Wikje. En hij begint in ene te blazen. Poppenharen vlucht Ulbe de Oele. En hij is lulk. Kwakzalverij, dat is het, kwakzalverij. Even later laat Sipke bij Wikje op een groen in de bosk. Ach ja, nou, ik zal zien dat ik hem bijbrengen kan. Het had een klap west, hè? Zei het Wikje, wilst bij hem zitten. Daar heb ik die betrapen. Deze patiënt zit in het ziekenhuis. Hoe kan het net betellen worden? Du bent een kwakzalver. Een akelige, goedkeerpe heks. En wat Wikje het in de gaten had, vlucht Ulbe maar Sipke voort. Nee, het ziekenhuis. Wieke is tjoegen. In Ulbe's ziekenhuis is het restig. Nou ja, er lezen 2 zieken hin. Te restig. Vindt Ulbe. Daar binnen lege bedden. En soms kan vanzelfs net uit nou. Er binnen hele kosten, joh. En een dokter wil, ik zal zijn eigen gepaste inkomen hebben vanzelfs. Ja, anders kan ik haast net meer op vakantie naar het buitenland. Sipke laat stil te sliepen in het ziekenhuisbed. We laten hem lekker sliepen. Goed?
ouders